vanavond hebben we bij ons in de studio niemand anders dan de coach van Robin Hood, Roberto Goedeken. Afgelopen dinsdag speelde Robin Hood, of woensdag beter gezegd, of, ja het was dinsdag, speelde Robin Hood tegen Herediano in Costa Rica. Ze verloren de wedstrijd met 2-0, maar ze, als je het aan mij vraagt, zeg ik dat Robin Hood niet kansloos is als ze thuis spelen. En dat wil ik ook even vragen aan coach Roberto Goedeken. Roberto, goedenavond, welkom. Als eerste wil ik toch even terugblikken naar afgelopen dinsdag. Wat vond jij persoonlijk van het optreden van Robin Hood? Als je het aan mij vraagt, heb ik twee gezichten gezien. Eerste en tweede helft. Goedenavond, Deze. Zijn we dinsdag tegen Herediano uitgekomen. En ik vond dat de eerste helft wat minder zijn gestart. Maar dat heeft gelegen aan een aantal zaken, denk ik. Je weet, je bent in de Champions Cup. En je gaat een grotere weerstand tegen. En behalve op het veld heb je ook daarbuiten het publiek. De omgeving die toch wel een weerstand is voor jou als team. En je speelt die eerste wedstrijd en je houdt ook rekening mee dat je een veel betere tegenstander tegemoet gaat. En het is allemaal kijken wat er zal gebeuren. Dus je start die wedstrijd ietsje minder, maar gaandeweg de eerste helft al kwamen de spelers los, om het zo uit te drukken. Begonnen ze beter te spelen. En vrijer, waardoor ze ook zagen van dat er mogelijkheden zijn om toch wel om veel beter te presteren tegen deze gasten. Mm. En in de eerste helft zag je het ook, we hebben toch wel, ik denk, één of twee goede kansen gehad. Ik denk aan de kans van Andro, waar hij heel goed diep gelopen is. En diep gestuurd geworden is door Renske. Dus daar hadden we veel beter verdiend, maar ook dat kan gebeuren tijdens wedstrijden. Maar in ieder geval is het belangrijk dat je toch wel in die positie komt, vooral tegen deze mannen, om tot doelpunten te komen. In de tweede helft zag je een beetje meer vertrouwen vanuit Robin Hood. Ik moet wel eens waar zeggen dat het geen gemakkelijke wedstrijd was, ja, omdat... Het verschilniveau toch wel zag. Een veel betere Herediano. Dan denk ik direct aan de explosiviteit. Zijn heel snelle spelers, maar ook zag je het fysieke. En bij voetbal gaat het om de kwaliteiten van de spelers. Dus je zag daarin toch wel een klein verschil. Al te groot niet, moet ik zeggen. Maar je zag het verschil wel. En zodoende speel je die tweede helft. Ook daar krijg je weer een heel goede kans. Waarbij Andro weer heel knap diep ging. Toch? En daar had hij echt pech. Want je zag dat die bal in het doel ging en dan op het laatst een andere richting opging. Maar ja, ook dat kan weer gebeuren. Maar met een stukje geluk scoor je wel. En dat ene doelpunt hadden we wel nodig in deze wedstrijd. Ja. Het is ook voor het eerst geweest dat in deze fase, dit is wel een andere fase, maar daarvoor hebben jullie gespeeld in de Caribbean Cup en de Shield-wedstrijden, dat jullie voor zoveel publiek hebben gespeeld. Deze groep jongens hebben nooit zo'n wedstrijd gespeeld. Denk je dat ook een beetje part heeft gespeeld, Roberto? Ja, sowieso. Het is ook een weerstand, als wat ik eerder zei. En ook hiermee ga je gewend moeten raken. Om vaker voor een publiek te spelen die goed opkomt. En vooral thuis is het een andere zaak als je het publiek mee hebt. Maar zodra je die bal hebt buiten, wordt er gefloten. Alles. en het publiek van Herediano, die waren constant bezig. Ja. Constant. Klopt. Je zag ook de sfeer op de tribune door het aanvuren van hun team. En dat kan ook gemaakt hebben dat je een heel andere wedstrijd speelt. Ja.
Woensdag spelen jullie thuis. Je had Herediano eerder al gezien. Nu heb je tegen ze gespeeld. Technisch goede ploeg. Balverzorging ook heel goed. De manier hoe ze het spel beheren en met elkaar bezig zijn. Hij haalt een heel belangrijk aspect daar ook aan. De fysieke kracht. En daar zijn we duidelijk ook minder in. Onze jongens zijn klein en tengerig gebouwd. Dus fysieke duels zullen in principe vaker genoeg in ons nadeel uitvallen. Hoe ga je dat aanpakken, Roberto? Kijk, belangrijk, het mooie van de zaak is, voor die wedstrijd, voor de eerste wedstrijd, zie je ze. Je ziet ze als trainer, je ziet ze als speler, maar uiteindelijk maak je ze mee tijdens de wedstrijd. En ik weet nog dat ik in een interview zei dat we moeten leren uit wedstrijden. En als ik zo naar de spelers geluisterd heb, dan hebben ze uit die wedstrijd geleerd. Okay. Toch? Heel goede dingen waarover ze gesproken hebben. En ze hebben uit die wedstrijd geleerd. Ze kennen nu of ze weten hoe het aanvoelt om te spelen tegen deze tegenstander, tegen Herediano. En dat is toch wel een pluspunt alvast, omdat je hun al hebt meegemaakt. Dus nu denk ik, als speler kan je veel beter voorbereiden, maar ook als team kan je veel beter voorbereiden. We hebben gekeken naar de sterke punten van hen, toch? Ze hebben een aantal sterke punten, ze hebben ook een aantal kansen gecreëerd. Meer dan Robin Hood, waren ook reële kansen, om dat te zeggen. En we hebben ook naar de minder sterke punten van hen gekeken. Toch? En we gaan ons nu daarop voorbereiden vanuit die wedstrijdanalyse om woensdag tegen hun uit te spelen. Net als wat ik eerder zei, als je niet sterk bent, moet je slim zijn. En we gaan dat moeten toepassen alvast, ja. Toch? Door geen duels uit te lokken, maar gewoon ook weer gebruik te maken van de spelprincipes die wij aanvallend willen gebruiken, maar ook verdedigend. En je ziet in het centrum van hun zijn ze toch wel kwetsbaar met lopende spelers. Daarop anticiperen ze heel slecht. En ik denk dat wij ook wat aanvallend betreft daarvan gebruik zullen moeten maken. Maar nogmaals, we moeten realistisch zijn. Het blijft een sterk team waar tegen wij gaan spelen. En die verdediging vooral. Wij gaan op onze hoede moeten zijn om eerst goed te verdedigen, ja. Toch? Om compact te staan, om de linies kort op elkaar te houden en zo weinig mogelijk ruimte weg te geven aan Herediano. Anders hebben we een groot probleem als dat gebeurt. Sneller spelen is een optie? Sneller spelen is een optie, maar sowieso weten we dat hun handelingssnelheid veel beter is dan die van ons. Dus wij zouden daarin een balans moeten zoeken, okay. Door toch wel te kijken wanneer kunnen we het spel temporiseren, ophouden, zodat we niet in het tempo van hun blijven spelen. Dus dat is ook een heel erg belangrijk punt waaraan we aandacht gaan moeten geven. Ja. Een ander belangrijk aspect, Jonathan was weer sterk, hij heeft ervoor gezorgd dus dat de schade minder was. En was je verrast toen je later zag dus dat hij opgenomen is geworden in het elftal van de week als de doelman met eigenlijk met de maximale score? Had je zoiets verwacht, Roberto? Nee, helemaal niet. Maar je ziet weer dat Jonathan zijn klasse bewezen heeft. En ik denk dat we heel erg goed moeten omgaan met deze keeper. Ja, vooral zijn leeftijd, de manier hoe hij momenteel keept. Toch? Het is niet één wedstrijd dat hij furore maakt. Het zijn een aantal wedstrijden al. En dat hij een aantal wedstrijden toch weer Robin Hood op de been houdt. Mm. Je kan zeggen dat het momenteel een klassekeeper is, ja. van de regio. Ja. Toch? Vooral als hij die waardering krijgt, dat hij laatst gekregen heeft om daar met 10 punten te staan. Boven Suarez en Messi. 2 punten boven Suarez en Messi. Dan zegt het je toch wat. En ik denk dat Robin Hood, maar ook Suriname, dat gaat moeten koesteren.
om deze jongen toch verder te begeleiden. En hij heeft nog een heel lange weg te gaan, ja. Klopt. Dus daarop wil ik eigenlijk even komen. Hoe moeilijk of hoe belangrijk is het voor jou als trainer om hem dus die begeleiding te geven, om te denken van nou, niet omdat je in het elftal staat, ben je al waar je moet zijn. Want dat is weer een heel ander aspect. Ja, want mensen denken van ja, want ik lees ook dingen van ja, eigenlijk moet deze man weg en dat soort dingen. Zo makkelijk is het weer niet, hè? Realistisch bekeken. Inderdaad, we moeten ook weten dat de keeper minder kans heeft om naar het buitenland te gaan dan een normale veldspeler. Precies. Maar wat jij zegt, geef ik je helemaal gelijk. Die begeleiding naar Jonathan toe moet in principe komen. En het moet, er moet serieus daarnaar gekeken worden. Is ook niet een speler die spraakzaam is. Klopt. Of het communiceren, maar ja. Iedereen heeft zijn eigen ding en iedereen heeft een startpunt waar hij begint. Om Jonathan compleet te maken, zullen we aandacht moeten geven aan Jonathan. En ik zeg niet dat het alleen de trainer is, maar ook Robin Hood, ja. Die extra aandacht daarvoor moet zorgen. Samen met andere actoren, vind ik, om Jonathan toch wel completer te maken. In ieder geval is hij op de goede weg en elk mens heeft zijn minpunten en ook Jonathan heeft zijn minpunten en ook aan de minpunten kunnen gewerkt worden. Dus laten we toch wel kijken hoe we deze speler verder kunnen begeleiden. En het is weer na jaren dat we zo weer een doelman hebben die toch furoren maakt. En ik zeg van Suriname moet er trots op zijn. Suriname moet trots zijn op deze keeper. En we moeten toch wel gezamenlijk kijken hoe we deze keeper kunnen begeleiden. Zonder meer. Tot slot, woensdag aanstaande is het D-Day. Wat heeft Robin Hood nodig om die horde te nemen? En als eerste ligt het zelfs aan ons. Okay. Toch? Als team. De bal is bij de speler. En de speler moet weten dat hun als eerste individueel goed gaan moeten presteren. Ja, om dan tot die teamprestaties te komen. Mm-hmm. Dat is één. Het tweede is, wat Robin Hood heel erg nodig heeft, is het publiek. Ja, we hebben het eerder gezien bij eerdere wedstrijden, dat het publiek gekomen is naar het stadion als 12e man om deze jongens verder te duwen naar de volgende ronde. Ik zeg van, we starten met een 2-0 achterstand. We hebben eerder al in deze situatie gezeten, toen was het 1-0. We starten nu met een 2-0 achterstand. Laten we kijken, als we al tijdens die wedstrijd, dus heel vroeg in de wedstrijd, of einde van de eerste helft, of begin van de tweede helft, al alvast licht in de tunnel kunnen zien. Zodat we verder kunnen gaan naar het tweede doelpunt. We moeten ons focussen momenteel op het brengen van de wedstrijd naar de penalty-series. Daarop moeten we focussen. Maar het zou ook kunnen dat je wint in normale tijd. Als dat kan. Als dat kan, waarom niet? Je moet niet bang zijn om te dromen. Precies, maar ik zeg van laten we ons alvast focussen om het te brengen naar de strafschoppen. Naar de strafschoppen. En dan van daaruit kijken we dan verder. En wie weet, als we de twee doelpunten gescoord hebben, dat er nog een derde valt. Maar onze focus moet nu wel zijn van minimaal twee doelpunten om dat veilig te stellen. En dan krijgen we een 50-50 situatie als het zover komt. Dan mogen wij ook tevreden zijn. Dus laten we toch wel gefocust zijn, gefocust blijven. En laat het publiek toch wel komen naar het stadion om deze jongens massaal aan te vuren. Kijkers, u heeft het gehoord. Roberto was super duidelijk. U moet Robin Hood ondersteunen. De spelers weten wat hun taak is. Hij weet ook wat zijn taak is. En als u er bent, met uw ondersteuning, zullen ze dan alles geven om die tweede ronde te behalen. Roberto, bedankt en heel veel succes woensdag aanstaande. Dank je wel, Desi.